Op sommige plaatsen is Moederdag toch een beetje in het water gevallen, regen en onweersbuien trokken over het land en we zijn er nog niet helemaal vanaf. Ja, die buien kunnen we ook terugzien op de regenradarbeelden. De Europese regenradar laat ze bijvoorbeeld aan het einde van de ochtend zien. Over bijvoorbeeld Noord-Holland richting de Noordoostpolder en Drenthe. Maar er zaten nog meer buien achteraan. En dat kunnen we goed zien als we inzoomen op Nederland. Rond kwart over tien, tien voor half elf, zat er een flinke buiencluster net even ten noorden van Amsterdam. Er zat ook flink wat onweer op. Daarna werd het enige tijd droog. Maar er kwamen vanuit België alweer nieuwe buien op. Zetten. En aan het begin van de middag lag er een strook met buien vanaf de Noordzee over het westen van Nederland via Brabant richting België. En die hele cluster met buien, soms pittige buien, die moet toch nog in eerste instantie richting het noorden trekken. Alvorens later vanmiddag toch enige tijd wat rustiger wordt. En ook aan het begin van de avond is het op veel plaatsen in Nederland toch even droog met zonneschijn. En vrij hoge temperaturen. Het is echt wel mild buiten aan het begin van de avond. Maar in de loop van de avond komen in het westen van Nederland weer nieuwe regen- en onweersbuien opzetten. Dus daar zou ook de barbecue later vanavond wel weer eens een beetje in het water kunnen vallen. En die buien die breiden zich later vanavond, maar vooral vannacht, naar het oosten uit. Ook dan kan er nog steeds onweer bij voorkomen. Het is overigens niet koud vannacht, een graad of 15 op de meeste plaatsen. Morgen, dan kijken we in eerste instantie tegen veel bewolking aan. Er valt ook van tijd tot tijd nog wat regen of een bui. Maar in de loop van de dag neemt het aantal buien af en krijgt de zon wat vaker de ruimte. De wind waait uit zuidwestelijke richting. Die trekt goed aan, wordt zelfs af en toe windkracht 5 tot 6 aan zee. Daar een graad of 16, in het uiterste oosten kan het misschien nog zo'n 21 graden worden. De komende dagen, smiddags een graad of 16. Elke dag laat de zon zich zien, maar er valt ook zo nu en dan een bui. Fijne dag verder.